Je had ons een passionele wervelwind voorspeld. Heb je die ook voor jezelf ontdekt vanavond? Ja hoor, ik ben hier om met een zekere bezieling de punten te geven van het publiek. Dubbele punten zijn het dus. Punten die komen via de website. En natuurlijk ook de punten van de mensen hier in de studio. Voorlopige tussenstand geef ik ook nog even mee na het vorige juryrapport. Ik leef voor jou dan Pooleis. Dan Het is een nacht. Verlangen. Je hoeft niet naar huis vannacht. En Soms vraagt de mens zich af. Goed. Zijn jullie er klaar voor, beste Sabine? Ja hoor, helemaal. Ja, twee punten voor heel veel passie. Maar soms vraagt een mens zich af. Ja, ja. Gorky heeft het gedaan vandaag. Vier punten dan. Vier punten, je hoeft niet naar huis vannacht. Oké. Zes. Nog meer vuur en passie. Maar zes punten, ik leef voor jou. Goed. Ja, ja. Acht punten, de toffere dus, hè. Je mag, laat je helemaal gaan, Sabine. Pooleis. Ja. Nog 12 en 18. Oké, nu komt het erop aan. Misschien nog eens een roffeltje. Wouter? Oké, 12 punten. Het is een 8. Dus 18 punten. Verlangen. Dankjewel, Sabine. Merci. Tot de volgende keer. Betekent dat wij een winnaar hebben. Wij hebben Verlangen. Onze laatste halve finalist is Verlangen van Clouseau. De zwoelste song, zeg maar. Zwoelste passionele song. De laatste halve finalist. En het wordt vanavond nog eenmaal gezongen door Sophie van Mol. En ik geef nog even een top 3 mee. Verlangen, dan Het is een nacht. En dan Pooleis van Bart Peters. Maar nu dus handen op elkaar en veel geroep voor Sophie van Mol en Verlangen. Zwoele zomeravond. Zo verschrikkelijk cliché. Je kwam naar mij en vroeg me: hey, ga je met me mee? Ik had toen beter moeten weten. Hij keek al zo verliefd naar mij. Je zag in mij de ware liefde. Maar voor mij, je alleen maar een verlangen. Je was niet meer dan dat. Je was een vlucht en je was een achterdeur. Toen ik je had, was je een doodgebloed verlangen. Je was niet meer dan dat. Van liefde was geen sprake. Jij was alleen iets wat ik
Intussen dus onze laatste halve finalist is Verlangen van Clouseau geworden. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Volgende keer, merci. Ja, en volgende week dan wordt het hier nog spannender dan we al gewend zijn. Want volgende week zitten we in onze eerste halve finale. En